De beroemde Zeeuwse uien verliezen het van de droogte. Ik denk de laatste 5 jaar dat 40-50% van de uientelers gestopt is met het telen van uien. En verder in deze Zeeland nu. Medewerker frietfabriek vast in machine. En dat zenuwslopende telefoontje. Goedenavond. Zeeland was altijd beroemd om zijn uien, maar is nu uienprovincie af. De productie ervan is in de afgelopen jaren gekelderd en dat komt door de droogte. De provincie heeft nu 2 ton uitgetrokken om onderzoek te doen naar hoe de uienteelt behouden kan blijven voor Zeeland. Maar veel boeren hebben er inmiddels de brui aan gegeven, na jaar op jaar slechte oogsten en financiële verliezen. De Zeeuwse kleigronden zijn de beste gronden voor uien. Maar de afgelopen jaren zijn de opbrengsten gehalveerd. Dat heeft eigenlijk maar één reden, dat is toch de grote droge periodes die we gehad hebben. Daarom hebben heel veel boeren in Zeeland afscheid genomen van de zaaiuienteelt. Wat vindt u daarvan? Ja, dat vind ik ontzettend jammer. De uienproductie is in een paar jaar gekelderd van 300 miljoen kilo naar zo'n 100 miljoen kilo. Zeeland was van oudsher de grootste uienproducent van Nederland, nu niet meer. We hebben te maken met verzilting in combinatie met hele droge periodes. Ook net als nu, een schrale noordoostenwind. En dan in combinatie met hogere temperaturen, dan verdampt zo'n gewas enorm. Dan droogt de grond uit, je ziet de scheuren in de grond komen. En ja, daar kan een uiengewas niet tegen, die heeft wel water nodig om te groeien. Deze boer op Zuid-Beveland heeft geluk, hij kan beregenen. En straks profiteren van de hoge uienprijs. Hij is een uitzondering. In grote delen van Zeeland is het grondwater te zout. Veel boeren zagen hun oogst verpieteren en hun investeringen verdampen. Zorgelijk? Ja, dat is erg zorgelijk, vind ik. Als je geen kilo's hebt, dan heb je ook geen opbrengst, dan is je portemonnee leeg. Veel Zeeuwse boeren hebben grote financiële verliezen gedraaid met de uien in de afgelopen jaren. In heel Zeeland, maar vooral in West-Zeeuws-Vlaanderen, waar de droogte het ergst was. In Biervliet heeft uienhandelaar Marcel Goud nog nooit zo'n schraal jaar meegemaakt. We zijn nu al leeg en dat is een vreemde situatie. Heeft u het wel eens eerder meegemaakt? Nee, we hebben nog niet meegemaakt dat het zo vroeg volledig leeg was. Niet alleen waren er veel minder kilo's van boeren uit de buurt, ook de kwaliteit was slechter. De praktijk is dat de laatste jaren het in onze streek en Zeeuw-Vlaanderen heel erg moeilijk is om kwalitatief goede uien te telen die geschikt zijn om te bewaren tot het einde van het seizoen. Te weinig kilo's en slechte kwaliteit. Goud zag veel boeren in de omgeving de handdoek in de ring gooien. Ik denk de laatste 5 jaar dat 40-50% van de uientelers gestopt is met het telen van uien. Het gaat natuurlijk wel aan het hart dat dat zo hard afneemt. Dat is ontzettend jammer en daarom moeten we er ook alles aan doen om zoetwater terug te krijgen. Klimaatproblemen nemen alleen maar toe. Dus boeren zullen steeds meer last gaan krijgen van droogte en van steeds zouter grondwater. Als er niks gebeurt aan de zoetwatertoevoer, dan zal de productie van uien in Zeeland alleen maar verder afnemen. Alle middelbare scholieren die examen hebben gedaan kregen vandaag de uitslag. Zenuwslopend voor sommigen, dat telefoontje van school wel of niet geslaagd. Ik denk dat ik het spannender vind dan dat nodig is. Maar ik vind het wel heel spannend. Voor de ene leerling is het al een gelopen race en voor de andere onzeker tot op het laatste moment. Maar een beetje spannend is het voor iedereen wel. Wachten op je eindexamenuitslag. Zo'n 3.500 leerlingen zaten vanmiddag te nagelbijten, wachtend op het verlossende woord. Aan mentor Simone Timmers de taak om haar leerlingen van het Ostrea Lyceum in Goes te bellen met het goede of slechte nieuws. Voor mij is het ook een hele bijzondere dag en ik voel ook gewoon die spanning van die leerlingen. Je hebt het hele jaar meegemaakt en samengewerkt naar dit moment eigenlijk. En ja, je bent heel nieuwsgierig, je wil graag 's ochtends weten van oké, wie moet ik gaan bellen met een slecht nieuws eigenlijk. En wie, ze hebben het allemaal gehaald. Dat is spannend. Ook Tamar uit Goes zit vol spanning af te wachten. Hoi, met Tamar. Hoi, Tamar, met je mentor. Hoi. Ik heb goed nieuws. Je bent geslaagd. Oh, super fijn om te horen. Ja.
Ja, echt een opluchting. Ja, ik vond het wel nog een beetje spannend hoor. Je hebt het hartstikke goed gedaan. Als ik kijk naar jouw cijfers, dan heb je ze bijna allemaal veel beter gemaakt dan de schoolexamens gemiddelde. Die had ik echt niet verwacht. Ik dacht echt dat ik een 4,5 had gehaald. Maar die 4,5 zit er zeker niet tussen en dus kan de vlag uit. Tas er dan vast. Zo. Ja? Nee, gaat goed. Nee. Ja, hij blijft hangen. Hij blijft hangen, ja. Ja. Top. Helemaal goed. En op onze Facebookpagina zie je hoe andere Zeeuwse eindexamenkandidaten vandaag vierden dat ze geslaagd zijn. Een ernstig bedrijfsongeval vanmiddag bij frietfabriek Lamp Westen in Kruiningen. Iemand zat vast in een machine. Volgens de veiligheidsregio zat een medewerker met zijn beide benen vast in een machine ergens bovenin de fabriek. Daar was het voor hulpdiensten moeilijk om bij te komen. Uiteindelijk wisten ze de persoon te bevrijden. Er is niet bekendgemaakt hoe het nu met het slachtoffer gaat. Zeeuwse vissersdorpen kunnen geld krijgen om de visserijcultuur in hun dorp te behouden. Maar dan moeten ze wel voor eind juli een plan indienen bij het ministerie. De dorpen kunnen het geld ook gebruiken voor vernieuwing in de visserij. In totaal is er 30 miljoen euro te verdelen over vissersdorpen in heel Nederland. Hallo, mag ik jullie wat vragen? Nou, vanwege de droogte mag er natuurlijk niet gebarbecued worden. Zijn jullie hiervan op de hoogte? Ja? Nou, super. De Kop van Schouwen is momenteel een van de droogste natuurgebieden van Nederland. Verschillende campings in de buurt hebben daarom op advies van de veiligheidsregio een barbecueverbod ingesteld. Maar camping Groenewoud heeft zelfs wat extra maatregelen getroffen om brand te voorkomen. We hebben brandblussers staan, dus dat voorkomt het natuurlijk ook. En we hebben ook een grote watertank met een grote sproeistraal van de brandweer. Dus mocht er brand zijn, dan kunnen we het zelf ook goed blussen. De campinggasten lijken zich er niet zo druk om te maken. Als het zwembad maar open blijft om even lekker af te koelen. Buitenspeeldag vandaag. En daar was het natuurlijk uitstekend weer voor. Onder meer de gemeente Terneuzen deed mee. Hier in Koewacht konden kinderen lekker op het Kerkplein terecht. En in Biervliet was een straat verkeersvrij gemaakt, zodat er gespeeld kon worden. Gehoopt wordt dat kinderen vaker buiten gaan spelen. Een kwart van de rijksmonumenten in de provincie is er slecht aan toe. Zo blijkt uit de Nationale Erfgoedmonitor. Landelijk staat Zeeland er wat dat betreft zelfs het slechtste voor. Een van de gebouwen die er verwaarloosd bij stond is de Grote Muiterij. Een markante boerderij uit 1760 in de omgeving van Sint Maartensdijk. Maar daar is verandering in aan het komen. De boerderij en de bijgebouwen worden grondig gerestaureerd. Dit gebouw is bijzonder omdat het nog een geheel is. Dus het betekent een boerderij, schuur, bakkeetje, zomerhuis, varkenskot, de mesvaal was er nog. Alles wat behoorde bij het ouderwetse boerenbedrijf was hier nog aanwezig. Dan wel herkenbaar. Dus een eenheid. Nou, hier zien jullie eigenlijk een mooi voorbeeld van een gerestaureerd gedeelte en nog een gedeelte wat nog gerestaureerd moet gaan worden. Je zou zeggen van, is daar nog iets mee te maken? Maar je ziet, als alles één keer eruit is geweest, gestraald, geschilderd, niet mooier maken dan het ooit geweest is. En met de scheefstand en de ouderdom gaat dit ook die kant op. Maar voordat de ernstig vervallen boerderij compleet is gerestaureerd, moet er nog veel gebeuren. Smeenk heeft daarom voor alle werkzaamheden zo'n 3 jaar uitgetrokken. Het mooiste is, als wij het goed doen, kun je niet zien wat we hebben gedaan. Maar om hier achter ons te laten zien, onder het hele gebouw is een nieuwe fundatie gemetseld. En het gebouw staat er met de scheefstand nog steeds. Dus er zit zo verschrikkelijk veel werk aan. Als het varkenskot, alle hoeken vielen eruit. Nou, de hoeken zijn opnieuw ingemetseld, bouwklaar. De kippen die huizen weer boven. Het varkentje komt nog wel, maar dat is een toekomstplanning. Nou, en ik loop de route die de boer vroeger ook liep om naar binnen te lopen, naar zijn vee, via deze deur. Smeenk heeft vanuit de provincie een financiële bijdrage gekregen van €750.000 om het project te realiseren. Het agrarisch gebied gaat veranderen. De schaalvergroting, boeren moeten weg. Wie onderhoudt de gebouwen? Wat ga je ermee doen? En
Misschien ook wel om de mogelijkheden en onmogelijkheden van een gebouw te laten zien. Want dit was een moeilijk gebouw. Als ik een moeilijk gebouw kan restaureren, dan kan een minder moeilijk gebouw ook gerestaureerd worden. Dat is om een voorbeeldfunctie naar anderen te doen. Het is niet allemaal oude meuk. Ook oude meuk is te herstellen en kan een nieuwe toekomst krijgen. Dit is een stukje immaterieel erfgoed. Dit is een natuurdesem. Heeft een tweeledige functie. Bijgeloof, het was een heidens geloof dat deze plantjes tegen brand beschermden. Maar de werkelijkheid is dat die plantjes niet branden. Dus mocht er een vonk uit de oven komen en op het dak terechtkomen, deze plantjes doven het. Het feit dat Smeek een bijdrage kan leveren aan het in stand houden van een stuk Zeeuws cultureel erfgoed, geeft hem enorm veel voldoening. Dat ik hier mag gebruik maken van dit monument, dat ik in de gelegenheid gesteld word om het te doen. En bij het uitdragen van de kennis en kunde die ik denk te bezitten, als voorbeeld naar anderen, dat het ook opgepakt wordt. Want dat zou de meeste voldoening, want dan doe ik toch iets goed. Het was vandaag iets minder warm dan gisteren, 26, 27 graden. Maar het was wel weer de hele dag zonnig. De noordoostenwind zorgde voor een klein beetje verkoeling. Vannacht koelt het af naar 13 tot 17 graden. Morgen weer veel zon, maar toch ook wel wat wolken af en toe. En het wordt dan 23 tot 27 graden. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Hou de app of website in de gaten voor het laatste Zeeuwse nieuws. En een hele fijne avond.